Goeien en welkom bij de 8e aflevering van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En Joen is uw gast, wethouder Thea Koster van de gemeente Ljouwert. Want zij houdt er op 1 januari mooi op. Bij haar zoon 30 jaar is Thea Koster haast een veteraan in de Friese politiek te nemen. Ze is 6 jaar wethouder in Ljouwert. Daarvoor wie ze 18 jaar raadslid en fractievoorzitter van het CDA. Als wethouder had ze een zware portefeuille. Jeugdzorg, onderwijs en het hele Leeuwarden vrijbaanpakket. Ook in haar eigen partij maakt het ze furoren. Zo schreeuwt Koster mij onder het landelijk verkiezingsprogramma. Het maakt haar vertrek uit de politiek des te opvallender. Ja, welkom in het Politbureau, Thea Koster. Een opvallend vertrek. Je gaat naar Zwolle, naar een ROC daar. Is dat de definitieve eind van je politieke carrière eigenlijk? Nou, dat vind ik te vroeg om dat te zeggen, want ik ben nog maar 37. Dus ja, je weet nooit wat er komen gaat. Maar je hebt ook kiezen voor een orencarrière dan? Ja, ik heb nu heel bewust gekozen om deze stap te nemen. Ik denk dat dat ook voor mij de beste stap op dit moment is. Ja, waarom is dat? Want je hebt natuurlijk jaren in de rier zitten, zo'n je wethouder. Dan denk je van of burgemeester in de gemeente, of naar Den Haag, volksvertegenwoordiger. Nee, dat wil je echt net? Nee, dat denkt altijd iedereen. Hè? En er wordt ook wel veel voor je gedacht van, die zou wel naar Den Haag gaan. Maar Den Haag, die ambitie om naar de Kamer te gaan, die heb ik nooit gehad. Ik voel me veel meer een bestuurder dan een volksvertegenwoordiger. Ik heb 8 jaar in die raad gezeten, 4 jaar fractievoorzitter. Maar ik voel me veel prettiger in de rol van wethouder. Dus ja, voor mij was duidelijk dat ik als bestuurder verder wilde. Ja, dan heb je de keuze om burgemeester te worden. En daar voel ik me echt nog wel heel erg jong voor. Je bent wel meer jonge burgemeesters. Ik uit je oud waar je burgemeester Wudden en Arno Brok bijvoorbeeld. Maar goed, ik dacht dan, ik ben 37, 6 jaar burgemeester, ben ik 43, wat dan? En dat is voor mij komt dat gewoon heel erg vroeg. En de portefeuille van een burgemeester inhoudelijk is heel erg veranderd de afgelopen jaren. Dus je hebt echt alleen nog veiligheid vaak in je portefeuille. En, wat is er mis mee? Nou, ik zoek echt wel inhoudelijk van die dossiers waar ik mijn tanden in kan zetten. Daar hou ik gewoon van. En daar haal ik mijn plezier uit in mijn werk. Dus maar wacht je op de verkiezingen? CDA die misschien in het regeer komt? Ja, misschien staatssecretaris. Want jou binnen in de partij toch wel van je hebt mijn huiscreen partijprogramma. Mm-hmm. Ja. Zie je dat net een optie best? Nou ja, staatssecretaris en minister wordt altijd gezegd. En dat is voor elke jonge politicus is dat natuurlijk een ultiem doel om ooit staatssecretaris of minister te kunnen worden. Dus maar voor Thea Koster? Nou ja, iedereen weet dat maar 2 mensen per kabinetsperiode ongeveer voor een partij staatssecretaris worden. Hè? Of 3 als je geluk hebt en een grote partij hebt. En daar kun je gewoon geen carrière op inrichten. Dus je kunt niet denken van ik ga er maar eens vanuit dat dat gaat lukken. Dat moet toevallig op je pad komen. En misschien komt het ooit op mijn pad. Maar vooralsnog kies ik ervoor om ook gewoon mijn eigen weg te kiezen. Dus een carrière move eigenlijk? Ja, zeker. Ja. Om ook eens te besturen buiten een politieke organisatie. Ja, op 1 januari ging je voort. In november 2020 binnen de verkiezingen. Zo maakt je termijn dus net al. Voor het CDA is dat heel lastig. Want Harry van der Molen, jouw collega CDA-wethouder in Ljouwert, die wordt al gedacht een Tweede Kamerlid. Klopt. Dus je gaat beide voort. Ja. Zadel je hem de partij en dus ik Ljouwert net maar een groot probleem op? Nou, dat zou zo zijn als dat volkomen onverwacht zou komen. Maar toen ik begon aan deze periode heb ik meteen gezegd van ik wil de vrijheid hebben om in het laatste jaar te gaan solliciteren. Want ik wil niet 3 termijnen als wethouder ingaan. Dus de partij wist dat ook altijd al. En Harry van der Molen heeft altijd gezegd, als ik de kans krijg om Kamerlid te worden, dan wil ik die kunnen grijpen. Want dat is mijn droom om in die Kamer terecht te komen. Dus wij zijn daar altijd naar de partij toe ook heel open over geweest. Dus de partij heeft zich ook voorbereid op ons vertrek. En die weten eigenlijk al jaren dat dit eraan zit te komen. En ook voor de zomer heb ik gezegd, gewoon na de zomer ga ik serieus rondkijken. Maar als list komt niet als wat in de periode die je maatje matte. Dus tot november 2020. Zie, op het moment dat je in november 2017 geen werk hebt en op wachtgeld zit, dan schrijft iedereen daarover, want dan heb je geen werk. En op het moment dat je eerder weggaat, ga je te vroeg weg. Maar de timing om precies op 1 november een nieuwe baan te hebben, dat is bijna onmogelijk. Dus ik heb mezelf voorgenomen om het laatste jaar rond te gaan kijken. En dat was vroeg raak in een prachtige nieuwe baan. Maar dat is dan ook zo. En ja, als je jong begint, moet je denk ik je politici ook die kans geven. En dat geeft het CDA mij ook duidelijk. Het CDA wist dus dat Jo op Horressoen, dat Harry van der Molen mogelijk op Horressoen. Wat apart dat er dan net al direct 2 opvolgers kleerst in. Nou, volgens mij is het nog niet nodig om Harry van der Molen op dit moment op te volgen. Op het moment dat je... Nou, zie je al hier. Je hebt geen vertrouwen in de peilings.
Nee, maar het is een half jaar. Je moet ook niet, als je een opvolger presenteert op het moment dat iemand nog vol in bedrijf is, dan ben je ook weg. Hè? Tenminste, zo voel ik het ook. Ik heb nu aangekondigd, ik ga weg. Iedereen weet, Friso Douwstra die gaat warm lopen. En dat betekent heel wat inhoudelijk ook voor je werk. Want op dat moment ga je afscheid nemen. Nou, Harry die kiest ervoor om ook nog een half jaar hard aan de slag te gaan. Tot april de nieuwe Kamer zit. En dan zal zijn opvolging klaarstaan. Ja. Je hebt een hele ingewikkelde portefeuille. Ja. Ik de oorheveling van zaken die de 3 keer eerst betellen, die moet de gemeente nou betellen. Jeugdzorg, WMO en al dat soort zaken. Nou, of het dan vooral bij de jeugdzorg zie je. Joost heeft wel vaker zijn, we hebben eigenlijk heel te kwad. Er moeten veel meer zaken gebeuren als dat we yield krijgen van 3. Ja. Dat is nog heel iets zo. Zeker. Is dat dan net voortrennen van de problemen? Nou, dat vind ik niet. Want ik denk dat over een half jaar die problemen nog steeds niet opgelost zullen zijn. Hè. We hebben nu een financieel kader gepresenteerd gisteravond in de Raad, waarin we in 2020 met het Rijksgeld toe kunnen. En we hebben ook gepresenteerd hoe we ervoor zorgen dat we naar die situatie toe groeien. Dus in die zin geef ik het goed uit handen. Er ligt een sluitend financieel kader. Maar je doet het net alleen voor jou. Het ging je dat ik van Friesland, nee, die inkeek, dus provinciebreed, zullen de meesten merken dat je voortgaat. Ja, maar als je me ook vraagt, waar heb je nou het meeste moeite mee? Alle projecten die ik in handen heb, zoals Vrij Baan, vind ik echt prachtig, maar durf ik best los te laten. Maar van de jeugdzorg, dat vind ik ontzettend moeilijk om dat los te laten. En dat is een afweging die je uiteindelijk maakt. Maar dat valt mij ook zwaar. Want maar die afweging heeft er net verzwaard dat je nee zijn hebben je in die baan in Zwolle. Nee, want ik weet dat over een half jaar die afweging niet anders zal zijn. En ik heb er wel altijd voor gekozen om niet 12 jaar wethouder te willen zijn en mee te doen aan de volgende verkiezingen. Maar is het vanaf Friso Douwstra, is het dan mogelijk om in te stappen, nog in dit collegeperiode, om zo'n complex dossier Nou, we gaan binnen het college ook in gesprek over hoe we dit soort dossiers gaan verdelen. Het zou best een oren wezen. Ken ik van een orenpartij die het oppakt. Harry van der Molen zit ook altijd al heel dicht op dit dossier. Die heeft natuurlijk ook al die jaar in het college meegedraaid. Dus die kan daar een rol in spelen. Andries Eckhart heeft vanuit de WMO en participatiekant een grote rol gespeeld. Dus daar redden we ons absoluut mee. En in die overdracht zal ik ook een rol blijven spelen. En ik ben de wereld niet uit. Ik heb gewoon een telefoonnummer, een e-mailadres en altijd bereikbaar. Voor adviezen. Nou ja, weet je, ik wil niet over mijn graf heen regeren. Nee. Maar ik ben altijd bereid om in die overdracht op een goede manier voor te zorgen dat alles landt waar het moet landen. Wat in het onderwijs gaan, blijf je wel beschikbaar voor de partij? Ga je naar congressen, daar zie je de partij helpen, wat die erom vreegt? Ik jonken die baan? Nou ja, ik ben gewoon CDA en ik blijf CDA-lid en dat is mijn partij. En dat weet ook maar ik actief de club, binnen die partij? Dat weet ook de club waar ik aangenomen ben. Maar het is natuurlijk wel zo dat wel anders wordt. Want ik ga met wethouders zaken doen die van andere politieke kleur zijn. Ik zit daar in een functie waarbij ik niet de CDA-folders in de school uit ga delen, vanzelfsprekend. Dus dat vraagt wel iets anders. Maar CDA blijf ik altijd en daar blijf ik me ook altijd voor inzetten. En ik beschikbaar voor de partij als je weer nodig binnen? Ja, als we me nodig hebben, ben ik altijd beschikbaar voor de partij geweest. Ik had het budget dat je baan dan weer op jou maakt. Nou ja, ik ga deze baan aan voor 4 jaar. Want dat is een bestuursperiode van een lid van een college van bestuur. En dat is hetzelfde als een wethoudersperiode. En daar verbind ik me vanzelfsprekend aan. En dat doe ik in volle overtuiging. Want ik heb er echt ontzettend veel zin in om daaraan te gaan beginnen. Ja. Hein de Haan, de fractievoorzitter van de Partij van de Arbeid in Ljouwert, die zei van nou, ik zorg achter hier bijvoorbeeld Thea Kosterwolle zoals staatssecretaris van Onderwijs rondkomt. Dan heeft ze daar ondervinding. Ja. Waarom in de politiek dan? Zie je dat zelf ik? Als bestuurder? Ja, nou, het is altijd wel mooi. Mensen hebben altijd heel veel beeld bij, goh, dat zou ze vast willen of moeten. Maar ja, ik laat het altijd ook wel op me afkomen. En ik ben ooit wethouder geworden en in die raad gerold, zonder dat ik direct de ambitie had om dat te willen doen. Maar iedereen die je vreeg hier zei, de heer Koster is ambitieus. Nou ja, wie weet. Ik ben ambitieus en ik wil graag iets in dit land veranderen. Maar ik vind het ook prachtig om dat juist nu de komende jaren eens even met beide voeten in de klei te gaan doen. En die ervaring is altijd nuttig voor wat ik later ook ga doen. Maar het begint bij mij met die korte termijn, want ik heb daar heel bewust voor gekozen. Het is geen tussenstation. Ik vind het echt mooi om in dat onderwijs bij te gaan dragen en dus aan de andere kant van die tafel te zitten. Het is geen vol of jou hier op jouw rekening. Ja, en wie weet nog wel langer. Want ik vond 4 jaar als wethouder heel erg kort. Het beleid wat je inzet, daar wil je ook het effect van zien. Dus ik ga hier echt gecommitteerd in. Oké. Nou, we zullen eens even zien hoe uw cartoonist Gerco van Beek hoe deze materie de volgende tekening maken. De fractie is nog lekker sexy. Ja. Gerco van Beek. Thea Koster, bedankt voor je komst naar het politbureau. Voor het belang van Friesland willen we wel dat je hier nog even in de provincie blijven.
Nou, zeker. Dat zal tot 1 januari zeker. Nou ja, maar met de directeur van Merk Friesland getrouwd zijn betekent dat je in de provincie Friesland blijft. Dus daar is geen twijfel over mogelijk. Oké. Ons hier deze aflevering van het Politbureau. Tak een weekend weer. Bedankt voor het zien. Graag ondaan.